tractorpech. En hebben ze een meuvel moeten starten. Hier gebeurt eigenlijk van alles. We zien een peertje, ze zien aan het bouwen. Goedemorgen. Komt dan hier op de televisie? Maar nee, ziet je, dit is ik doe dat programma. radio. Goedemorgen. Goedemorgen. Volgens mij alleen. We gaan maar onderweg. Ja, wie doet er van die mannen hebben pech? Nee, ja, ik heb hem gehad. Oh, gehad? Gehad. Dat hebben we allemaal opgelost. Ja? Want de kap wordt open, wat wordt er mis? Nou, ik wou hem vertellen dat ik dat. Wat je kapot had je gehad? Ja, hij stopte er af en toe mee, de auto. Dus dan scheet er mee uit, heb ik alles moeten vernieuwen. Alles? Ja, wat deelkap en kabels. Ja, de bobinen en de boezekabels en alles heb ik zelf vernieuwd en nu is dat wel goed. Wat ziet je zo handig? Nou, het hoeft ze maar zo, alle droed, niet erin. Oh zo. Ja, Je moet veel zelf kunnen. Dat moest ze zelf kunnen. ja? Ja, zeker. Oké, je doet ook veel zelf. Ik doe je ook veel zelf. Iets gemaakt met hem maak ik allemaal zelf als ik het kan. Is het even nou? Dat is voor mij ja. Wat? Oh, je hebt mes ook gereden? Ja, Peerdemes? weer de mist. Zien Dat er doe ik. Geen pertje van nou wat er laat? Nee. Maar de mist is wel van dat paard. Dan moet je me even uitleggen, want dat peert is niet van nou, maar Nee, maar je de ruimt al de mes op. De mensen ken ik goed. Ik heb hier een volkstuintje en dan moet eigenlijk al je paardenmest kwijt. En dan trek ik voor hem elke week hier het land op. Of ik zet het zelf op de hoop in een zomerdag en dan heb ik dat niet meer nodig. Dan moet het hier binnen een boer het land op. Wat doe je Dan hoef ik maar op te rijden. Er werd niks van gezeten van de mensen. Hup jongens, breng hem maar op. Is dit ook van nou? Nee, achteraan een stuk. Oh, achteraan. Want dit zien toch Afrikaantjes, of Ja. niet? Vroeg je ook niet af van wie lang mogen we dit nog Afrikaantjes nemen? Ja, Voor mij altijd. Ja, nee, maar maar ze moeten dat niet met zo de nieuwe moeilijk- discussies De bedoel nieuwe je? discussie. Dan moeten ze niet zo moeilijk over blijven doen. Met dat de Afrikaantjes, discussie ja. ook de zwarte pieten gaat doen. Dat is toch normaal van vroeger uit. Moeten we misschien Ja, moeten. dan krijg je er niet in aan. Die gaan Dat, niet. ja, We moeten eigenlijk ook een hostnummer zijn, Afrikaans. Als je hier nog iemand bij je eigen staat en er komelijk over zou zien, dan behoort dat. ja, er zal vast wel even zo vervallen straks. Vroeger. Stinkertjes. Het einde is nog niet in zicht. Stinkers. Ja, of Stinkertjes. stinkers, ja. Ja, daar zal ook alweer even zo vervallen als we ze stinkers gaan nemen. Hey, maar je hebt het achterste volkstuintje. Achteraan zitten heb ik een tuintje, ja. Wordt dat tunneltje stiert hoor. Ja. Nee, en de mensen is dat peer van die daar binnen wij loopt. En dan kan ik de paardenmest van hebben. En dan rijd ik elke week haal ik de waantje op, reik ik het land op. En nou hebben we het toevallig samen gedaan. Het hij even op de tractor gestaan. En gezegd, ik ga ja op elkaar staan, iets meer doe dan. Je hebt geluk dat ik hier ben heb. En anders zeg ik hem gewoon niet op het land. In de eerste versnelling laat hem aanlopen, ik ga op elkaar staan. Serieus? En dan waar je heen loopt, dan loopt hij heen, dan komt de mist te liggen. Kan geen kwaad. Met handgaas. Ja, het gas zegt gewoon aan en laat hem gewoon heen lopen. Ik zou bijna aan nog vragen van Lode Seen. Ja, ruw erop maar een hupje doen. Hey. Ja, maar achter iemand direct moet ik hem toch de kabel wegbrengen. Ja, maar die jongen moet er weg. Nog die hebben het iets gehad. Nee. Dus in Geester. Wie komen nu van Geester af, ja? Oh, Nou ja. Dat was de Fijn plaatsje, hè? ja, de heerlijkheid, hè? ja. Fijn plaatsje. En je ziet allebei van Oestrum, Venrooy, Venrooy. Ik kom van Oosten. we zijn ex-collega's en we treffen elkaar nog wel eens zo. Oh. Dat ik nog geregeld beurten. Dat is een ene oude collega dat ik nog mee zie. De rest zie ik nooit, praktisch nooit niemand meer. Wat heb je gedaan samen dan? Plaatwerk. In Oostrum ook? Nee, in Venrooy. In Venrooy. En want jij werkt nog wel dan bij het bedrijf? Of? Nee. Allebei niet meer? Allebei niet meer. Oké. Ik ben wordt futter. Vutter, En dan ben ik gepensioneerd. pensionado. Ja, daar ben ik voor. Maar weet je zeker niet, Huub is het hè? Ja. Weet je zeker dat je ons dat niet even wilt laten zien? Ja, Huub, laat even Hey, kijken. niet te lang wachten. Want Huub gaat ons nu laten zien wie ze een tractorreis en tegelijkertijd op de hengerstiers onder de mes af te. Stier, geef wat een beetje deze kant. Ja, ik ben aan de Noord-Limburg.
Is dit de topsnelheid? Het trekt ook op alle 4 de wieltjes. Dus als ze neerhandig mee vast. Goed zit zo. Ja. Kijk, hoe heb je... Zit er hier. Nou, dat gewoon gaan, ik ga op elkaar staan. Kijk nou toch. Zit ze beneden. Ja, dat is een weerse, dit is ook zijn eigen weg. En dan, Huub, normaal gesproken sticht dan gewoon erachterop en Ja. dan kiet de mes kiet. Aan de wagen mee. Kijk, nog uit je terugdraaien, het ene kant het andere spoor gevonden. Hé, maar de plak is dan ook van dicht aan? Nee, hè. Dat is van de mensen hierachter. Maar dan mogen we dat altijd zo in oprijden. Ja? Dat geeft hij niks aan. Dus de peerdemes die sticht overhels, Dat gaat allemaal hierop in de dat giet op de winterdag. plak. Tot maart. Tot land weer bepoot werd. Dan zet ik het weer aan de hoop neer. Voor een tuin. Hé Huub, als ik nou niet, want in de winter duust ik denk ik niks aan die volkstuin, hè? Nee, niet veel. Ik kom wel altijd hier, elke dag. Goed om te kijken wie het erbij ligt. Ja, en ik heb er een paar kiepen zitten, die moet ik ook elke dag voeren. Ik heb wat van alles daar. Ja, geen laag erbij, maar Ja, is dat wie het gehuub? Ja, maar zo is het, hè. Ja? Zo is het, hè, ja. Ik ga steeds Een veel. beetje hobby, allemaal een beetje hobby. Huub, als we niet goed kijken, dan giet hem door de kaas in, hè? Dan wel. Nou, zover is je nog niet. Dan draait Huub, wist ik nog snel zat oh, om binnen te halen? ik loop elke week een 24, 30 kilometer zondags. Nog eind goed wandelen. Serieus? Ja. Oh, daar ben ik dan niet zo bang voor. Nee, dat is elke zondag. Nee, vroeg ook weer. En wat ze nu al was ze meer inloops? Ik denk naar L. Maar L? Ja. Want? Wat is er Dat aan L? is een wandeltocht mee van een vereniging uit. Oh, maar dan giezen ze wel eerst met de wagen door L. Ja. En dan giezen ze van... Oh, En oké. daar lopen dan 20, 24 kilometer. Alleen. Ja, met de vrouw samen. En dan nog mij en een paar anderen. Oh, dus dat zijn, je ziet allebei sportief. Ja. Oh, dat doe wel jaren. Ik heb al zo'n 40.000 kilometer opzetten. Oh, dus die komt de winter wel door. Zomer en winter. Kijk. Elke zondagmiddag. En wat zijn de hobby's aan deze kant? Behalve aan de auto knommelen. Ja, de techniek, vissen, Ik Ja? zal er gewoon eens heen gaan. Terug kunnen. kapelvissen hoofdzakelijk, vissen, muziek. Muziek. Zoals? Zelf muziek maken ook. Mijn zoon dat is een singer-songwriter. En daar is er overal wat te doen en dan ga ik mee. Zelf veel muziek, concerten bezoeken. Is het immers die we zoeien moeten kennen? De zoen? Ja, het zou kunnen, Want vroeger wat was dat met van de muziekfabriek of wat was dat vroeger? Ja, van Henk Is dat- Hover, die collega. heeft wel eens toen net met een cd'tje zelf Nu met een gouden naam. Ethan Huis. Ethan Huis. Ja, de naam Dat zit doet ik ook wel wat. singer-songwriters festivaletjes en zondagmiddagen organiseren. Dat er de bekende singer-songwriter uit het land, dat die komen. Ja. Dat die dan voor, ja. Ken je er van leven, van de muziek? Nee, Hè? dat is puur hobby. Dat is puur hobby. Ja, dat zijn er maar een paar die ervoor. Die Maar heb je zelf ook muziek gemaakt? Nee, maar wel altijd heel geïnteresseerd geweest. Ah, ja. Ja, en klassieke motors restaureren. Dat is ook nog een hobby. Oh. En zien dat dan motors van veel de oorlog? Of? Nee, dat niet. Dat zijn dan begin 70er jaren. Gans in het begin. Al de Nortons of zo? Daar ben ik mee begonnen. Ja. Ja. En een Triumph misschien? Allemaal dat grij heb ik ook allemaal gehad. Oh, wacht, dat moet ik eigenlijk niet zeggen, want die bestond nog. Hè? Maar, ja, man. Ja. Maar dat is, dus dan doet je ook rijden? Ook hier, lekker hobbelen. Dat is een klassieke. En die lijken ook wel een beetje op Triumph van Norton en BSR. Daar lijken die wel een beetje op. De stijl. Ja. Yamaha's in dat. Oh. En die En die hebben ze gewoon nagemaakt van de Engelse broer. daar rijd je op? En daar reed ik op. Oké.
Dus eigenlijk ziet dat er al doet, maar is het toch nee, Ja, nee klassieke techniek. echte klassieke leren, alles metaal, geen plastic en dat wel. En wat is er dan leuker, sleutelen of rijden? Sleutelen. Ja? Ja. Ja, ook de mensen, dus je hebt meer tijd in zetten. Het rijden, ja, dat is dan, zeg maar, het is een paar uurtjes. Maar als ik dan denk, sleutelen, vissen, zien dat dingen worsten ook lekker gewoon de kop mee kan leegmaken. Ja, dat is lekker ontspanning. Ja. Ja. En muziek ook, hè. Kijk. Hij vertrekt ook geen spieren. In no time ga je hem weer te pakken. Dan gaat hij zijn hart vooruit. Nou, geweldig Huub, dat ze ons dat even hoe eens demonstreren. En dan trekken we ook vuur op, waar is die vuur? Als ik mij vuur een keer aan moet hangen en de meneer moet dood, het anders niet uit, dan hang ik maar vuur aan de neus. En dan douw je hem Dan gewoon. dood hem gewoon. Hey, mannen, Alles, bedankt dat we even... En alles zelf maken als het even gaat. Ja, Ja, kost ook geen geld. kost ook geen geld. En ik heb wat te doen. Mannen, ik vond het heel leerzaam. Met dat trekkerke, dat moet ik onthouden.